Ja, dames en heren, het Oktoberfest is sinds 1810 een jaarlijks terugkerend volksfeest in het Duitse München. Dat bekend staat als het grootste bierfestival ter wereld. Van midden september tot eind oktober bezoeken dan meer dan 6 miljoen mensen dat festival. 14 dagen, hè? 14 dagen. Het is maar 14 dagen. Kijk, ik word meteen verbeterd door Bert, hè? Sorry. Bert Pelzer. En Bert, ja, die weet er ook alles van, want Bert is hier in Venray een van de organisatoren van het Venrayse Oktoberfest. Jullie doen dat voor de 6e keer dit jaar en daar kom je vandaag het een en ander over vertellen. Dames en heren, Bert Pelzer. Dus het is dan van eind september tot begin oktober? Laatste week van september en de eerste van oktober. 14 dagen. Kijk aan. Hier in Venray is het geen 14 dagen, hier in Venray is het een weekend. Bert. Wanneer is het dit jaar? 28 en 29 oktober, dus een vrijdag en een zaterdag. En een zaterdag. Waarom zijn jullie ooit begonnen hier in Venray? Ik ben in 2010 ben ik zelf met een gezelschap in München geweest. En ja, daar viel ik van mijn stoel af, van verbazing wat er allemaal gebeurde. En toen dacht ik ook van ja, dat moeten we in Venray ook gaan doen. Want dat wat gebeurde, dan ben ik benieuwd, wat gebeurde daar? Ja, het was één groot feest. Na 10 minuten stond iedereen op de banken en dat ging maar door. En er werden grote bladen met bier en grote bladen met eten rondgebracht. En toen was je verkocht en jij als horeca-ondernemer hier in Venray dacht, dat wil ik hier naar Venray halen. Even voor de mensen die dus nog nooit bij zo'n Oktoberfest zijn geweest, kun je kort beschrijven, hoe ziet zo'n Oktoberfest eruit? Waarin onderscheidt zo'n feest zich van ieder ander tentfeest met een band? Ja, dit is wat moeilijker te omschrijven. Het is geen kermis, het is geen carnaval, het is eigenlijk een op zichzelf staand feest, wat heel uitbundig gevierd wordt. Dus die avond is heel uitbundig. We proberen ook traditioneel de Duitse muziek en de Oostenrijkse muziek zoveel mogelijk naar voren te laten komen. Dus ja, vandaar dat de stemming dus die muziek is ontzettend belangrijk. En daarbij de aankleding, als mensen bij jullie straks die tent binnenkomen, want het is een tent. Wat zien ze dan? Wat beleven ze dan? Nou, we proberen die tent natuurlijk zo leuk mogelijk in te richten met allerlei attributen die we of in Duitsland halen of hier natuurlijk bij Tetru, dat mag ook wel eens een keer gezegd worden. Ja. Toen we begonnen kwam ongeveer 20% van de mensen verkleed, de eerste keer. En dat is in de loop der jaren is dat allemaal veranderd. Nu is dat echt omgedraaid, nu komt 80% verkleed. En als je niet verkleed bent, dan voel je je eigenlijk al niet meer op je gemak. Ja. Is het verkleed of gekleed? Het is gekleed, ja. Ja, het is meer gekleed, daar zeg je het eigenlijk goed mee, ja. Want wat wordt er dan min of meer toch verwacht als je daar de dames een dierendeljurkje en de meest standaard voor de heren, dus een lederhoze met een lekker geruit blouseje. Goed, 6 jaar geleden begonnen. Destijds, kan ik me nog herinneren, was het een heel weekend ook met de zondag erbij. Ja. Die zondag die is er vanaf gevallen. Ja. Dus heb je daar een reden voor? Waarom is dat eigenlijk nu niet meer? Nou, de zondag was toch de dag die moeilijk liep, kwam moeilijk op gang en je zit dan toch buiten het centrum en de zondag, dan hadden mensen er toch al 2 dagen feest gevierd en die derde dag ik kwam daar eigenlijk een beetje bij kijken. En ik denk ook dat het met de locatie te maken hebben. Als we midden in het centrum zouden zitten en je zou bijvoorbeeld inderdaad op een koopzondag, wat dan toevallig ook vaak samenvalt, dat je zo'n zondag wel op gang zou kunnen krijgen. Ja, want jullie zitten op het Sint-Anna-terrein. Ja. Jij als organisator en mede-eigenaar van de Uitmarkt, jij organiseert dat niet alleen, geloof ik? Nee, met Adrie van Benschop van de Klokkenluider. En Geert, mijn broer, dus met z'n 3 organiseren. Maar als ik hoor Klokkenluider Uitmarkt, dan zou de grote markt... Ja, die is te klein en er staan te veel bomen op, dus je kunt er geen tent kwijt. De Schouwburgplein zou wel een geschikte locatie zijn. En ik denk dat we later ook wel na een jaar of 2 op zoek moeten naar een andere locatie. Want het terrein, zoals jullie weten, is inmiddels verkocht. Ja, daar hebben ze andere plannen mee. En daar hebben ze andere plannen mee. En tot nu toe hebben we nog dit jaar toestemming en waarschijnlijk volgend jaar. En dan zullen we naar een andere locatie moeten gaan zoeken. En het voordeel van deze locatie is dat je lekker rustig zit. Bijna nergens geen last hebt van dat je te veel geluid produceert. En, even over dat geluid, want die feesten die beginnen, heb ik me ook laten vertellen, net als bij de echte Duitse Oktoberfest heel vroeg, maar zo eindigen ook mooi op tijd. Gewoon, met 1 uur is alles afgelopen. En het begint om? 7 uur gaat de tent open
En vanaf 8 uur is het al heel erg druk, ja. Om 8 uur staan ze al op die banken? Ze staan om 7 uur al aan de tent, sommigen. Dus om binnen te kunnen. En sommigen staan dus al om 6:50 op die banken? Nee, dat zo snel gaat het nog ook wel niet. Kun je ons iets vertellen over deze editie, over de programmering? Wat kunnen de mensen verwachten? Wat kunnen ze verwachten? Ja, traditiegetrouw is op vrijdag de Roosenthaler. Daar ontkomen we bijna. Daar willen we ook niet aan ontkomen, hoor, want het is gewoon een hele bekende band dragende... hier uit Merselo, in ieder geval met de roots in Merselo, maar wereldbekend in het wereldje van de Oktoberfest. Ja, inmiddels. Maar dat zeggen ze zelf ook. Ze zijn bij ons eigenlijk het eerste jaar begonnen en sinds die tijd hebben ze zoveel optredens dat we zelfs op tijd moeten vragen of ze vrijdags bij ons kunnen komen spelen. Maar ze hebben het daar echt druk door gekregen. Maar dat zijn de Roosenthaler. Wie komen er nog meer? Ja, dan moet ik eventjes mijn bril opzetten en even op papiertje kijken. Der Alpenzauber en Thomas. Het zijn allemaal een beetje de artiesten in die wereld die eigenlijk bijna niemand kent. Gert Jansen, de Powerhozen, misschien wel bekend, die komen uit op zaterdag. Ja, Gert Jansen die ken ik. Gert Jansen die ken je wel, hè? Die kent iedereen hier wel. En vorig jaar voor het eerst op het Oktoberfest geweest, was een daverend succes. Dus dit jaar toch maar weer een keer terug. En volgens mij staat Gert ook als enige alle twee dagen. Allebei de dagen, ja. Die Spatzel, Walter Ego, die Party Kreiner, en het zijn eigenlijk allemaal artiesten die of met band, of met een harmonica, of met een grote horen, of... in ieder geval Duitse en Oostenrijkse slagers spelen. Ja. Ik zag op het Zuid ook dat je nog bezig was mogelijk met boekingen die nog niet... We zijn nog bezig voor vrijdag voor nog 1 boeking, maar daar kan ik op dit moment eigenlijk nog niet zo heel veel over zeggen. Dat kan je of dat wil je niet? Nee, dat kan ik nog niet. Okay, wellicht na deze uitzending is het wel bekend en mensen, kom daar naartoe. Waar kunnen de mensen kaartjes bestellen, Bert? Ja, ga naar de site www.oktoberfestvenray.nl, knopje veilig reserveren en je komt vanzelf verder. Dus dan moet het helemaal goed komen. Heel simpel. En online zijn de kaarten, of je kunt ook kaarten bij de uitmarkt kopen. En online voor vrijdag en zaterdag en je kunt ook een paspartout kopen. Voor de mensen die echt 2 avonden willen gaan? Die zijn er steeds meer. Er komt ook steeds meer jongeren. Het begon eigenlijk altijd met wat oudere mensen die daar naartoe gaan, maar de leeftijd wordt steeds jonger. Precies, het is een feest voor iedereen. Wanneer is het Oktoberfest voor jou helemaal geslaagd? Wanneer het geslaagd? Ja, nou, als ik leuke reacties ervan krijg. Ik krijg wel eens reacties. Vorig jaar kreeg ik reacties. Zo, nou kan ik er weer even 2 maanden tegenaan. En dat zijn reacties die echt leuk zijn. Van mensen zoiets hebben van, ik kan mijn accu opladen hier en ik kan er weer even tegen. Ja, ik ben er ook wel eens geweest, maar meestal kom ik de volgende dag er niet meer echt tegenaan. Nee, dat klopt, ja. Maar dat is heel erg leuk. Ik wens jou heel veel plezier, heel veel succes en dat gaat helemaal goed komen. Dankjewel, Bert. Dankjewel.